Iveri Duf denkt dat ze in verwachting is van een zoontje. Dat zei de 33-jarige zangeres in de Informat Pregnancy podcast van Dr. Elliot Berlin. Het gaat echt om een gevoel, aangezien nog onduidelijk is wat het geslacht is van het kindje. Tekst gaat verder onder advertentie. De Amerikaanse liet een tijdje terug haar haren blauw verven. Fans dachten daarom dat Duf zwanger is van een jongetje. Ik weet dat het blauwe haar lijkt alsof we het weten, maar dat is echt niet zo, zei Duf toen. De zangeres wilde eerst weten wat er in haar buik groeide. Maar nu is ze van mening veranderd. Het is oké om het niet te weten, maar ik denk wel echt dat het een jongetje is. Iveri Duf is samen met haar man Maarten Koma in verwachting, met wie ze in 2019 trouwde. De twee kregen samen al dochter Banks. Buzze, Let's Blokkade.